Hi, ik ben Loekie. Ik woon mijn leven lang in Utrecht. Ik werk bij de gemeente Utrecht en ik maak vlogs over Utrecht. En die vlogs die gaan altijd over onderwerpen die belangrijk zijn voor de stad. Vandaag is dat Universiteit Utrecht, want het is feest. De universiteit is jarig. Maar hoe oud wordt de universiteit? Hoe oud denk je dat de universiteit wordt? 50. 50? Ouder? Oh, ik denk wel 300 of zo. 100 jaar denk ik. Meer dan 100 denk ik. 405. 385 jaar. Zo. 385. Ja, 300. Ja, ja. 385. 385. Oké, nee, dat had ik niet gedacht. Man, wat een kaarsen. Nog even hebben we hier een brandalarm. Maar goed, de Universiteit Utrecht bestaat dus 385 jaar. Nou, die kan nog wel even duren, ben ik bang, Naomi. Misschien beter eerst terug naar jou en dan zie ik jullie straks weer terug. Dankjewel, Loekie. En goedemiddag, welkom aan boord. Ik ben Naomi Kok-Louise en ik heb 2 van de maar liefst 385 jaar aan de Universiteit Utrecht gestudeerd. En vandaag mag ik je meenemen door een prachtig programma dat de start markeert van het lustrum van het UMC Utrecht en de Universiteit Utrecht. Het is de Dies Natalis, oftewel de geboortedag van de universiteit. En normaal gesproken dan vieren we dat met een grote bijeenkomst in de Domkerk. Maar dat zit er door de coronamaatregelen helaas niet in. Dus we dachten, we pakken het gewoon anders aan. Het thema is Morgen maken we samen. Ik neem je vanaf deze sloep mee door een digitale DS en langs een paar prachtige plekken in Utrecht. En allereerst gaan we op naar het academiegebouw. Naar de rector magnificus van de Universiteit Utrecht, Henk Kummeling. En de voorzitter van de Raad van Bestuur van het UMC Utrecht, Margriet Snijder. Welkom bij de Dies Natalis van de Universiteit Utrecht. Welkom bij het lustrum van de Universiteit Utrecht en het Universitair Medisch Centrum Utrecht. 385 jaar wetenschap in het Utrechtse. Onder het motto, dit lustrum, morgen maken we samen. Samen werken wij aan een betere toekomst. En we bouwen daarbij voort op het werk van onze voorgangers. We begonnen met enkele tientallen studenten. Nu zijn het er meer dan 36.000. In 1636 begon het hier allemaal. Je voelt die 385 jaar traditie als je hier binnenloopt. Loopt u mee? Onze logo's verbinden onze instituten. De zon, bron van alle leven. 1636 was een heel moeilijk jaar voor Utrecht. We zaten midden in een pestepidemie. Het lijkt wel eigenlijk een beetje op de corona-epidemie van nu. En wat is dan niet een logischer tijdstip om de wetenschap in een stad en de geneeskunde bij elkaar te brengen, net als nu? En is het dan niet logisch dat als er een universiteit wordt gesticht, dat daar ook een medische faculteit, een geneeskundige faculteit is? En ook toen, in 1636, was er een ziekenhuis bij nodig. En het Catharijnengasthuis hier in de stad werd in gebruik genomen om juist ook al die kennis niet alleen te verwerven, maar toe te passen. In de begintijd waren alle medewerkers en studenten mannen. Dat zien we hier ook in de Senaatzaal. Maar gelukkig kunnen we in Utrecht zeggen dat we hier de eerste vrouwelijke student hadden in Europa en ook eerste vrouwelijke hoogleraar van Nederland, Johanna Westerdijk. En zij hangt daar, in die hoek van de Senaatzaal. Onder het portret van Johanna is een deur. En die deur benutten we altijd als er promotieplechtigheden zijn. En wie door die deur heen wil, die moet voor Johanna bukken, uit eerbied. Beneden in dit academiegebouw, in zaal 1636, hebben we een hele grote, mooie portrettengalerij met alleen maar vrouwelijke hoogleraren. Maar eigenlijk willen we ook dat de rest van het academiegebouw meer uitstraalt van wat we nu zijn. Een hele diverse gemeenschap. En dat willen we ook graag laten zien hier in dit academiegebouw. Morgen maken we samen. En dat doen we natuurlijk niet alleen als Universiteit Utrecht en UMC Utrecht. Dat doen we met ongelooflijk veel publieke en private partners, met de gemeentes, met de provincie. En telkens weer kijken we hoe we met elkaar waarde kunnen toevoegen aan het leven van mensen, omdat ieder mens telt.
En dat kunnen we alleen maar omdat duizenden en duizenden van onze medewerkers, onze studenten, iedere dag weer zich inzetten met een enorme betrokkenheid en bevlogenheid om hier hun werk te doen. Zelfs vanuit thuis zoals afgelopen jaar, maar ook onder moeilijke omstandigheden hier. En daar zijn we ongelooflijk trots op. Wij zijn een internationale universiteit en we slaan onze vleugels steeds verder uit. Maar we zijn natuurlijk ook heel erg verbonden met onze regio en onze stad. Al 385 jaar. En het is niet voor niks dat in ons logo het wapen van de stad Utrecht centraal staat. We doen veel in en met de stad. En dat zal ook blijken in de diasrede van Roel Vermeulen, waaruit blijkt dat wij de stad beschouwen als een levend laboratorium, een living lab. Deze coronaperiode heeft natuurlijk heel veel onderzoek veroorzaakt. Onderzoek dat we gedaan hebben voor ons, maar ook voor de samenleving natuurlijk. Onderzoek door medici naar de gevolgen van het virus, maar ook onderzoek door sociale wetenschappers. Bijvoorbeeld naar hoe gedragen zich mensen zich. Hoe kun je ervoor zorgen dat bepaalde maatregelen die noodzakelijk zijn, dat die nageleefd worden. En intussen ging het onderwijs gewoon door. Met een verbluffende inzet van docenten, studenten en studentenorganisaties. Wij zijn jullie ontzettend dankbaar. Want dit is wellicht de grootste impact die we kunnen hebben. Het opleiden van jonge mensen. Van het academiegebouw en het Catharijnen Gasthuis naar het Utrecht Science Park en het UMC Utrecht. Het is eigenlijk tekenend, kenmerkend voor de enorme ontwikkeling die de Universiteit Utrecht en het UMC Utrecht hebben doorgemaakt in de afgelopen 385 jaar. We hebben miljoenen studenten opgeleid die nu deelnemen aan onze maatschappij. En we hebben ongelooflijk veel onderzoek gedaan voor vandaag en voor morgen. Bijvoorbeeld nu in coronatijd hebben we met zoveel mensen, met zoveel onderzoeksconsortia vragen uit de samenleving in hele korte tijd samen opgelost. Over het analyseren van het virus zelf, het hoe test je, de teststrategieën, over hoe vaccineer je, vaccinatiestrategieën, het vergelijken van behandelmethoden, samen met heel veel honderden ziekenhuizen om heel snel die kennis toepasbaar te maken. Toepasbaar voor patiënten die hier opgenomen liggen. Dat is iets wat we met elkaar hebben bewerkstelligd. De verbondenheid met de stad, die koesteren we. En we laten ook heel veel activiteiten plaatsvinden in de stad de komende periode. Zo zal er bijvoorbeeld in de Singel een drijvend kunstwerk komen te liggen, waar allerlei activiteiten gaan plaatsvinden over duurzaamheid en circulariteit. Er komt een stadswandeling georganiseerd door onze studenten. En wat ik ook heel spannend vind, is dat we een Utrechtse wetenschapsagenda gaan opstellen. Met vragen gesteld door Utrechters waar zij mee zitten. En samen met de mensen van het UMCU en de universiteit gaan we dan kijken welke antwoorden we daarop kunnen vinden. Dat lijkt me een buitengewoon mooie, spannende aangelegenheid te worden. Vanaf nu, vanaf vandaag, de Dies Natalis van de universiteit, starten we de Lustrum-activiteiten. Eerst digitaal, voor de inwoners van Utrecht, voor onze studenten, voor al onze medewerkers, onderzoekers, professionals en docenten. En ik hoop dat dat voor jullie een glimlach, een plezier in een digitale werkdag geeft. En ik verheug me erop, ik hoop jullie ook. Morgen maken we samen het motto van ons Lustrum. Samen leren we, samen leiden we op de academici van de toekomst. Interdisciplinair en interprofessioneel. Maar ook kijken we samen naar de vragen in de samenleving. We maken kennis samen, passen die toe en delen die. Met alle partijen, met burgers en met elkaar. Want juist op de grensvlakken van alle kennisgebieden, daar ontstaan nieuwe inzichten. Daar komen baanbrekende innovaties uit voort. Al bijna 4 eeuwen denken wij samen met onze partners na over een betere toekomst. Tijdens dit Lustrumjaar gaan we samen met onze partners nadenken en de Utrechters nadenken over de belangrijkste vragen voor die betere toekomst. Wij nodigen u van harte uit om daaraan mee te doen. Doet u mee? We varen hier nu ter hoogte van Grand Hotel Karel V. En dit is dus de plek waar dat drijvend paviljoen gaat komen waar Henk het net over had. Dat is vanaf deze zomer. Ik ben ontzettend benieuwd hoe dat eruit komt te zien. Het UMC Utrecht en de Universiteit Utrecht laten tijdens het Lustrum zien
hoe belangrijk de stad voor hen is. Maar hoe kijkt de Utrechter eigenlijk aan tegen de universiteit en het UMC? En klopt dat beeld eigenlijk wel? Dat probeerde Loekie uit te vinden. Het is natuurlijk dies natalis, of op z'n goed Utrechts, dies natalis. Die is met alles. Die is Natalis? Die is Natalis of zo. Die is Natalis? Normaal doe ik een onderzoekje speciaal voor de gemeente Utrecht. Maar dat is dit keer anders. We gaan vragen aan mensen wat zij vinden van Universiteit Utrecht. Leuk om ernaar te kijken dat ze gewoon het hier zo leuk hebben. Dat brengt leven in de brouwerij. Ja, Utrecht is een studentenstad, dus ja, weet je, dat hoort erbij. Maakt de stad lekker jong, ja, fresh. Hoe ik zelf als student was? Ja. Nou, ik heb vrij lang over mijn studie gedaan. Dus u was een ondeugende student? Ondeugend, ik heb veel feest gevierd. Ik sta bij het stadskantoor. Dat is de werkplek van niet de koningin, maar wel de burgemeester van Utrecht, Sharon Dijksma. Welkom, Sharon. Dank je. Wat voor rol speelt zo'n universiteit nou in een stad als Utrecht? Ja, dit is heel belangrijk. Want wat je natuurlijk ziet, is dat letterlijk al die jonge mensen die in onze stad komen wonen, de stad letterlijk jong houden. We gaan heel binnenkort gaan we maar liefst 900-jarige bestaan van Utrecht vieren. Zijn we alweer 150 jaar ouder dan Amsterdam bijvoorbeeld. Ik noem maar eens wat. Dus het is een hele oude stad. En tegelijkertijd is het ook een van de allerjongste steden van Nederland. En ook maakt het zo'n stad echt aantrekkelijk, bijvoorbeeld voor bedrijven, om zich hier te komen vestigen. Want het onderwijs is goed. Er zijn veel jonge mensen die potentieel ook voor je willen komen werken. Ja. Dus het is echt een soort motor in een stad die echt nodig is om er ook voor te zorgen dat de stad zich kan blijven ontwikkelen. En wat voor student ga je worden? Ga je zo'n eentje die, ik zal maar zeggen, af en toe tegen een boom piest en kotsend... Nee. Wat vind je daarvan dat dat gebeurt, überhaupt in de stad? Nou, dat is echt verschrikkelijk. Ja? Ik vind het eigenlijk wel grappig. Ja, ik snap dat die mensen hebben een verzetje nodig af en toe. Dat is ook zo, het hoort erbij. Ja, zoveel jonge mensen die slim zijn, creatief zijn, die van alles bedenken. Ik denk dat het goud is voor de stad. Ik vind het gewoon een hele enorme verrijking van de stad als er een universiteit is. Bart, kom erbij. Bart, wie ben je precies? Stel je eens voor. Ja, ik werk hier in de beveiliging. Ik draai meldkamerdiensten. Wat vind je nou het leukste om voor de universiteit te werken? De afwisselendheid wat wij hebben in ons vak. Want we weten nooit wat wij, als ik 's morgens in dienst kom of 's middags of 's avonds, van wat wij de hele dag doen. De sfeer, het is dus een goede sfeer om te werken. Zeker, een hele gezellige sfeer om te werken, gezellige collega's, gezellige studenten die natuurlijk wat minder in deze coronatijd aanwezig zijn. Die missen we eigenlijk wel. Maar voor de rest is het een hele fijne plek om te werken hier. Ik ben bij de Universiteitsbibliotheek in de binnenstad en ik ontmoet hier zo'n hele knappe dame. En knap op twee manieren. Dat ga je zien en horen. Hello, my name is Lorena De Vita and I'm an assistant professor in the history of international relations. I'm also a new Utrecht Young Academy member and the winner of the 2020 Teacher Talent Prize. What do you think of the atmosphere at the university in Utrecht? Yeah, I love it. I love the atmosphere at the university. I love the exchange with the students. The students are being so motivated and focused and there. The staff is generally very welcoming, and I can say this because I arrived as a newcomer, also international and not speaking Dutch at the time, and I couldn't even cycle really. So everybody was extremely understanding and friendly, and that really makes a huge difference. Hi, Universiteit van Utrecht. Beste Universiteit Utrecht. Gefeliciteerd. Ja, dat is het. 385 jaar. Ja, op naar de 400. Maak er 500 van, zou ik zeggen. En dat jullie de studenten net zo goed mogen opleiden als ik nou ervaren heb in al die tijd. Gefeliciteerd universiteit! Gefeliciteerd! We zijn verder gevaren over de Singel. En dit is dus de plek waar vroeger het academisch ziekenhuis lag, voordat het verhuisde naar het Utrecht Science Park. En er is ook iemand bij mij aan boord gestapt. Dat is Margot van der Starre, een van de nieuwste medewerkers van de universiteit. Welkom. Dankjewel. Je bent de nieuwe vicevoorzitter van het college van bestuur van de universiteit. Ken je Utrecht al een beetje?
Ja, ik woon hier al 25 jaar met heel erg veel plezier. Ik heb ook al 6 jaar gewerkt op het Science Park bij het UMC Utrecht. Dus ja, het is een bekend terrein voor mij. En nu ga je werken voor de universiteit. Wat spreekt je daar zo in aan? Ja, nou, het is een prachtige grote universiteit, een brede universiteit. De organisatie waar ik vandaan kom is een ouderenzorgorganisatie waar een paar duizend mensen werken en duizenden bewoners. En die zijn in de afgelopen maanden allemaal gevaccineerd. En nadat we een heel moeilijk jaar achter de rug hadden, was dat toch wel heel fijn. En dat kan natuurlijk dankzij de wetenschap. Dus ja, dat is natuurlijk prachtig dat dat kan en dat dat ook nog zo snel heeft gekund. Daar was ik ook heel blij mee. Maar ja, de universiteit is natuurlijk veel breder en ik wil hem ook graag helemaal leren kennen. Nou, ik wens je heel veel plezier en succes. Dankjewel. Leuk om net even kennis te maken met Margot. Dan gaan wij nu kijken naar de Dies Rede van deze Dies Natalis. En die wordt gehouden door Roel Vermeulen. En Roel is hoogleraar milieuepidemiologie en exposoomanalyse. En dat laatste moest ik toch wel even opzoeken, want wat is het exposoom? Dat zijn dus alle niet-genetische factoren die onze gezondheid beïnvloeden. Zo kun je denken aan wat we eten en drinken, de lucht die we inademen en de leefstijlkeuzes die we maken. Maar hij kan het zelf natuurlijk veel beter toelichten dan dat ik dat kan, dus dat gaat hij ook doen. Hij neemt u mee op reis door zijn veelbelovende nieuwe vakgebied en de stad Utrecht. En hij zal je vertellen hoe hij en zijn collega's de ambitieuze taak op zich hebben genomen om de ontelbare zaken waar we dagelijks aan worden blootgesteld en de gezondheidseffecten daarvan systematisch in kaart te brengen. Beste studenten, collega's, alumni, Utrechters en geïnteresseerden. De huidige coronapandemie is een wake-up call. De epidemie maakt ons duidelijk hoeveel onze leefomgeving onze gezondheid kan beïnvloeden. Denk op wereldschaal aan veranderend landgebruik, waardoor de kans toeneemt dat een ziekte ontstaat die van dier op mens kan overspringen. Of denk aan een kleinere schaal aan hoe belangrijk onze leefomgeving is voor onze sociale contacten en het onderhouden daarvan. Dat onze leefomgeving zo'n grote impact heeft op onze gezondheid is niet nieuw. Toch zijn veel mensen verbaasd als ik ze vertel dat een groot deel van de chronische ziekten, misschien zo'n 70%, wordt bepaald door onze omgevingsfactoren. Wat we eten en drinken, de lucht die we inademen, onze sociale interacties en leefstijlkeuzes zoals roken en lichaamsbeweging. Het heeft allemaal invloed op onze gezondheid. Om het belang van die omgevingsfactoren te benadrukken hebben onderzoekers in 2005 de term exposoom bedacht. Exposoom is een combinatie van het woord expose, wat blootstellen betekent, en oom, wat verwijst naar de totaliteit van iets. Zo verwijst het genoom naar al onze genen, erfelijke factoren, en het exposoom naar alle niet-erfelijke factoren waaraan we blootgesteld worden. Door onderzoek te doen naar het exposoom kom ik meer te weten over deze niet-erfelijke factoren en kan ik een bijdrage leveren aan het voorkomen van chronische ziekten. Het is ontzettend belangrijk, bijvoorbeeld om de steeds maar stijgende gezondheidskosten binnen de perken te houden. Maar het voorkomen van chronische ziekten draagt ook bij aan het aanpakken van hardnekkige gezondheidsverschillen tussen groepen inwoners en wijken. Iemands gehele exposoom meten gedurende zijn of haar levensloop is onmogelijk. Er is geen universele methode die alle factoren van het exposoom kan meten. Maar de technische ontwikkelingen maken gelukkig wel steeds meer mogelijk. Door informatie van draagbare sensoren, satellieten, biomedische metingen in het lichaam en verschillende bestaande databronnen slim te combineren, kunnen we steeds beter de complexe buitenwereld aan de biologische binnenwereld koppelen. De som van die externe en interne factoren die afzonderlijk en in interactie met elkaar onze gezondheid beïnvloeden, is allesbepalend. Om tot die optelsom te komen, werken we aan methoden waarmee we bijvoorbeeld in enkele druppels bloed duizenden chemicaliën, medicijnen, voedingsbestanddelen en gerelateerde veranderingen in belangrijke biologische processen kunnen meten. Hierdoor kunnen we de omgevingsfactoren ontdekken die het ontstaan en het verloop van chronische ziekten bepalen. Het thema van deze dia's is: morgen maken we samen. De stad en de leefomgeving van morgen maken we ook samen.
samen met de topwetenschappers van allerlei disciplines, zoals met de sociologen, geografen, bioinformatici, chemici en biomedici. Maar ook samenwerken met de stad en haar inwoners, de regio, bedrijven en maatschappelijke organisaties. Ik vind het bijzonder inspirerend om in mijn eigen stad onderzoek te kunnen doen. Ik wil jullie aan de hand van een aantal voorbeelden laten zien hoe dat er in de praktijk uitziet. Laten we beginnen bij een van die omgevingsfactoren die we bestuderen: de luchtkwaliteit. We hebben steeds meer sensoren die ons gedetailleerde informatie geven over de luchtkwaliteit. Dat is belangrijk, want naar schatting overlijden er jaarlijks 4 tot 9 miljoen mensen voortijdig ten gevolge van luchtverontreiniging. Dat betekent dat er wereldwijd evenveel mensen overlijden aan luchtverontreiniging als er aan de gevolgen van roken overlijden. Natuurlijk zijn we druk bezig met een transitie naar alternatieve brandstoffen. Maar zelfs als we elektrisch rijden, hebben we te maken met luchtverontreiniging door deeltjes die van banden afkomen en vrijkomen bij het remmen. Daarom willen wij heel graag weten wat er gebeurt bij lagere niveaus van luchtverontreiniging. Welke deeltjes zijn dan het meest schadelijk? Ik ben op zoek gegaan naar een manier om luchtkwaliteit in steden gedetailleerd in kaart te brengen. In 2017 zijn we een unieke samenwerking aangegaan met Google, waarbij we een aantal street view cars hebben omgebouwd tot air view cars. Deze auto's zijn uitgerust met sensoren die juist die kleine deeltjes kunnen meten, waar we nog maar heel weinig over weten. Zo kregen we dagelijks tientallen uren aan luchtkwaliteitsdata binnen. Het resultaat? Een super gedetailleerde kaart op straatniveau van deze hele kleine deeltjes die tot nu toe onzichtbaar waren. Door deze nieuwe luchtkwaliteitsdata kunnen we de gezondheidsrisico's van luchtverontreiniging, zowel nu als in de toekomst, nog beter inschatten. Tegelijkertijd helpen de gegevens planologen om gebieden met slechte luchtkwaliteit op te sporen en aan te pakken. Denk aan het autoluw maken van bepaalde wijken. Kom, laten we de stad in fietsen, naar een Living Lab in het centrum van Utrecht. Zoals je kan zien heb ik een kastje aan mijn stuur hangen. Zeg maar een AirView auto in het klein. In dit kastje is een sensor ingebouwd waarmee we fijnstof in de lucht kunnen meten. Zo'n 550 inwoners in de provincie Utrecht hebben zo'n 1,5 jaar lang met dit kastje rondgefietst. Al fietsende hebben zij de luchtkwaliteit gemeten. Zo hebben zij een totale afstand van zo'n 20 keer de aarde rond aan luchtkwaliteitsdata bij elkaar gefietst. Doordat de fietsers in beweging zijn, kan er op veel meer locaties gemeten worden dan met alleen sensoren op gebruikelijke vaste meetpunten, zoals je hierachter ziet. Bovendien komen fietsers op plekken waar een auto niet kan komen. Het mooie aan de samenwerking met sensorproducent Zodac in dit project is dat alle verzamelde data voor iedereen beschikbaar is. Inwoners, beleidsmakers en onderzoekers van over de hele wereld kunnen met deze data aan de slag en zo tot nieuwe inzichten komen. Volgens schattingen leeft rond 2030 meer dan 80% van de Nederlandse bevolking in een stedelijke omgeving. Het is zaak om gebieden snel te ontwikkelen en nieuwe woningen te realiseren. Met daarbij aandacht voor zaken als klimaatverandering, energietransitie en duurzame voedselketens. Maar bovenal voor de gezondheid en welzijn van mensen. Maar hoe maak je een leefomgeving gezonder? Dat kun je doen door individueel gedrag te veranderen, bijvoorbeeld door meer te bewegen. Maar we weten dat dit niet gemakkelijk is. Het is effectiever om de leefomgeving zo in te richten dat de gezonde keus de makkelijke en logische keus wordt. Denk aan een goede fietsinfrastructuur, ontmoetingsplekken en een gezonde voedselomgeving in de wijk. Ik sta nu op een van de grote herontwikkelingslocaties in het centrum van Utrecht. Je zou het niet zeggen, maar hier op een voormalig bedrijventerrein van de NS komt de nieuwe stadswijk Cartesius. Ontwikkelaars, bouwbedrijven en architecten ontwikkelden in opdracht van de gemeente Utrecht een masterplan voor deze nieuwe wijk. Doel van het plan? Inwoners van deze wijk zullen 5 jaar langer in goede gezondheid leven. Bouwen volgens zogeheten gezond stedelijke principes wordt steeds belangrijker. Maar wat zijn dat eigenlijk? We weten al veel over luchtkwaliteit, maar veel minder over vele andere factoren in de leefomgeving. Bijvoorbeeld over het voedselaanbod in een wijk en over groen
en ontmoetingsplekken om sociale samenhorigheid te vergroten. Wat gemeenten, provincies en ontwikkelaars nu met de beste intenties in stedelijke vernieuwingsprojecten doen, is vaak niet evidence-based. We kennen de effecten nog niet en we weten niet wat in welke omstandigheden werkt. Daar komt de wetenschap om de hoek kijken. Onze wetenschappelijke kennis over luchtkwaliteit en geluid is in het ontwerp van de wijk Cartesius meegenomen. En we blijven betrokken en gaan de wijk de komende jaren volgen. Dat doen we onder meer door sensoren te plaatsen die de lucht en het geluid meten. Ook kijken we hoe mensen zich door de wijk heen bewegen. Of bewoners daadwerkelijk gebruik maken van de ontmoetingsplekken en of hun eetgedrag verandert. En uiteindelijk onderzoeken we of mensen zich beter voelen en gezonder zijn. Op basis van deze informatie bouwen we een digitale tweeling van een wijk. Een soort SimCity voor gezond stedelijk leven. Hiermee kunnen we simuleren wat de gezondheidsimpact is van interventies in deze en vergelijkbare wijken. Laten we snel naar een andere plek in de stad fietsen, waar we werken aan een gezonde wijk met gelijke kansen voor iedereen. Zoals ik eerder al zei, zijn er grote gezondheidsverschillen tussen groepen inwoners en wijken. Zo is het verschil in het ervaren van een goede gezondheid tussen Tuindorp en Overvecht meer dan 10 jaar. Terwijl de wijken hemelsbreed slechts een paar 100 meter uit elkaar liggen. De gezondheidsverschillen zijn de afgelopen decennia eerder groter dan kleiner geworden. Zowel in Nederland als in andere westerse landen. Dat moet echt anders. In de centrale missie van de kennis- en innovatieagenda voor de topsector Life Science en Health staat daarom dat de gezondheidsverschillen tussen de laagste en hoogste sociaal-economische groepen in 2040 met 30% moet zijn afgenomen. Hier in Overvecht onderzoeken we hoe dat kan. De wijk maakt onderdeel uit van de regio-deal Vitale Wijken. In de afgelopen jaren is met de wijkaanpak samen voor Overvecht al veel geïnvesteerd in de sociale en fysieke leefomgeving. Ook hier onderzoeken we door het slim combineren van bestaande en nieuwe data wat nu precies de gezondheidswinst van deze maatregelen is en waarom maatregelen wel of niet werken. Elke dag werk ik met grote nieuwsgierigheid aan het ontrafelen van het exposoom. Onder meer door samen te werken hoop ik de enorme legpuzzel van hoe precies onze leefomgeving onze gezondheid beïnvloedt op te lossen. We staan nog aan het begin. Tot nu toe leidt de kennis over de impact van het exposoom, dus onze leefomgeving, nog onvoldoende tot een effectieve aanpak. Maar juist door de verbinding aan te gaan en onze krachten te bundelen, kunnen we het perspectief op een langer, gezonder leven voor iedereen waarmaken. Onderzoek doen met inwoners zie ik daarbij als een enorme verrijking. Wetenschap moet voor iedereen toegankelijk zijn. Dat gaat niet alleen over de data, maar ook over de manier waarop we onderzoek doen. Op die manier kunnen we zowel het draagvlak voor wetenschappelijke kennis als de duurzaamheid van resultaten vergroten. Want de gezonde leefomgeving van morgen, die kunnen we alleen maar samen maken. Wij varen nu langs de stad Schouwburg. Dat is het grootste theatergebouw van Utrecht. Hopelijk kunnen we binnenkort weer gezellig een avondje naar het theater. Dat zit er voorlopig nog niet in, ben ik bang. Maar we kunnen wel alvast gaan genieten van een muzikaal intermezzo van studentenkoor Decor. Zij zullen met veel passie en op geheel eigen wijze het universiteitslied voordragen. Dat is een lied voor en door de universiteit, gecomponeerd door een van de medewerkers, Rosa Valkenburg. Geniet ervan! Waar je ook zal zijn, er blijft altijd maar één Utrecht en één universiteit. De Leuvenlaan, Janskerkhof en de Drift. Ze staan in je geheugen vast gegrift. Dit is mijn UU, de Unie van het hier en nu. Eigenzinnige met een scherpe geest. Als je eenmaal UU'er bent geweest, Gaat dat nooit meer voorbij, dit is de plek voor jou en mij in 1636 en ook nu. Mijn UU.
onderzoeker of bestuurder bent, promovendus, hoogleraar of student, assistent of adviseur, receptionist. Hier vind jij je eigen plek beslist. Dit is mijn UU, de Unie van het hier en nu. Eigenzinnig en met een scherpe geest. Als je eenmaal UU'er bent geweest, gaat dat nooit meer voorbij. Dit is de plek voor jou en mij in 1636 en ook nu mijn UU. Welkom aan boord. Dankjewel. Ieder jaar wordt tijdens de Dies Natalis de docent van het jaar en het docent talent van het jaar bekendgemaakt. Studieverenigingen nomineren en een jury bestaande uit studenten en docenten selecteert de winnaar. En zojuist is er één van de juryleden bij mij aan boord gestapt. Welkom. Vertel, wie ben je? Ik ben Christen Westerlink, ik ben 22 jaar en ik ben student geschiedenis. En vorig jaar heb ik in het bestuur gezeten van de studievereniging. En toen heb ik Lorena de Vita genomineerd voor prijs Docent Talent. En toen hebben we gewonnen. En vervolgens ben ik daarom gevraagd om deel te nemen aan de jury als studentlid. En waar kijkt zo'n jury dan precies naar? Wat een docent nog meer toevoegt en waar die docent echt in uitblinkt. En ik als studentlid kijk ook heel erg naar wat voor docent zou deze docent voor mij als student zijn. Wat vind ik belangrijk en innoveert deze docent ook op onderwijsgebied. Gaan ze stapjes verder, dat soort dingen. Zaten jullie daarin een beetje op één lijn? Of? Er was niet echt veel discussie over de winnaar. En ja, we zijn het ook allemaal over eens geweest dat deze twee winnaars echt de meest complete nominaties en kwaliteit hadden. Nou, ik ben benieuwd. Laten we kijken wie de winnaars zijn. Ik ben Dagmar Bon, coördinator studie-inhoudelijk van de studievereniging Focus. En wij hebben dit jaar namens Focus Lotte Henries voorgedragen voor de docentprijs 2020-2021. Ik ben Eliane Martens, assessor der diergeneeskundige studentenkring. En ik had dit jaar de eer om Lucille van Vuren voor te dragen voor de Docent Talentprijs 2020-2021. Ik durf namens de faculteit diergeneeskunde te stellen dat we ons vereerd voelen met een docent als Lucille. We zijn heel trots en we hopen nog lang van haar kwaliteiten te kunnen genieten op de faculteit. Lucille, deze is voor jou. Wat zwaar. Dankjewel Eliane. Ik voel me zeer vereerd om deze prijs in ontvangst te mogen nemen. Ik ga hem wel even neerzetten, want hij is nogal zwaar. Wij zijn enorm trots dat een docent als Lotte Henrichs bij ons op de afdeling werkt en dat zij zich inzet voor zowel onderwijswetenschappen als de ALPO. Daarom vinden wij het een hele eer dat wij haar mogen feliciteren met het winnen van deze geweldige docentprijs 2020-2021. Alsjeblieft, Lotte. Dankjewel, Dagmar. Ik ben heel blij en ook trots dat mijn inspanningen om leraren op te leiden en studenten onderwijswetenschappen op te leiden samen met de onderwijspraktijk in Utrecht beloond worden met de docentprijs van het jaar 2021.
Allereerst wil ik de diergeneeskundige studentenkring en in het bijzonder Eliane Martens ontzettend bedanken voor de mooie woorden. Voor de tomeloze inzet en enthousiasme in het maken van het dossier wat uiteindelijk geleid heeft tot deze erkenning. Morgen maken we samen. Voor mij als docent en onderwijsonderzoeker betekent samenwerken aan de uitdagingen van morgen, samen met het onderwijswerkveld gelijke kansen in het onderwijs bevorderen. Ik weet nog heel goed dat ik voor het eerst voor een groep studenten stond en dacht, hoe krijg ik het voor elkaar om al die kennis in de hoofden te krijgen en dat het dan ook een plekje krijgt. En dat veranderde al snel naar, hoe laat ik de relevantie zien? Hoe zorg ik ervoor dat een student wil weten en wil leren? De studenten die ik in mijn colleges ontmoet, zijn leraren en onderwijswetenschappers in opleiding. Goed onderwijs aan hen gaat wat mij betreft altijd samen met nauwe samenwerking met de onderwijspraktijk. Van onderwijs aan peuters en kleuters tot hoger onderwijs. Allereerst de studenten. Vanwege jullie sta ik hier. Dus met jullie vragen en kritische blik houden jullie me scherp. Met jullie openheid en bevlogenheid houden jullie ook mijn enthousiasme en leergierigheid hoog. Het bevorderen van kansengelijkheid in het onderwijs is een van de grootste onderwijsvragen van morgen. En ook van gisteren en vandaag. Leraren en onderwijswetenschappers kunnen in dat grote maatschappelijke vraagstuk speelfiguren zijn. Net als andere wetenschappers uit diverse disciplines. Met goed onderzoek naar waar de ongelijkheid precies uit bestaat en wat werkt om gelijke kansen te bevorderen, komen we verder. Laten we, totdat we hier eindelijk weer met meer studenten kunnen staan, toch samen de schouders eronder zetten. Morgen maken we samen. Het is fantastisch dat mijn inspanningen om dat te bereiken gewaardeerd worden met de docentprijs. Maar ik wil benadrukken dat ik al die inspanningen lever samen met mijn collega's. Samen met onze studenten en samen met de onderwijsprofessionals in Utrecht. En ik hoop dat we dat blijven doen. Niet alleen de docenten leveren uitzonderlijke prestaties, dat geldt ook voor de studenten. Door corona voelden veel mensen zich afgelopen jaar best wel eenzaam. Velen werden geconfronteerd met ziekte, verlies of andere problemen. En om die mensen te helpen hebben studenten dus allerlei bijzondere projecten bedacht. En een aantal van die studenten hebben we gevraagd om hun verhaal met ons te delen. Ja, de universiteit is nu gesloten, dus ik werk hier met mijn partner Floris. Kom binnen. Ik ben Sander Bos. Mijn naam is Irina van Vilts. Mijn naam is Harrison Malefoco. 22 jaar. En ik ben 16-jaars geneeskundestudent. Ik ben informatica student, derdejaars. Studentenhelp Scholieren is opgericht om scholieren te helpen in het onderwijs. We zijn als platform begonnen om de scholieren die niet meer naar school konden, toch te helpen met gratis bijles. We helpen op het moment, denk ik, zo'n 500 scholieren. Ja, we zijn met 130 studenten en we werken als een soort kernteam met 5 studenten samen. Dus hele leuke en hele spannende tijd. Students Against Corona heb ik opgericht samen met mijn broertje. Het begon eigenlijk met een telefoongesprek waar we het hadden over onze grootmoeder en de vraag hoe we boodschappen bij haar zouden krijgen. En toen bedachten we dat er moeten meer mensen zijn zoals zij. En meer mensen zoals wij die thuis zitten, weinig risico hebben en veel tijd hebben om deze mensen te helpen. We zijn begonnen in Oxford, maar al snel breidde het zich uit naar eerst andere steden binnen Engeland en daarna buiten Engeland, buiten Europa. Dus we zitten nu in ongeveer 25 landen, met in het meest westen Orange County in Amerika. Het meest oosten is New Delhi in India en het meest zuiden Kampala in Oeganda. Floris en ik hebben een interactieve simulatie gebouwd voor het belang van social distancing aan te duiden en ook om te laten zien hoe een virus verspreidt in de samenleving. En in de simulatie heb je verschillende entiteiten, die zijn begeven met kleine balletjes.
Een entiteit kan bijvoorbeeld ziek zijn of gezond. En hoe het werkt is, die entiteiten die bewegen rond in een groot gebied. En als een ziek balletje botst met een gezond balletje, dan wordt dat gezonde balletje ook ziek. En zo kan je het effect van een ziekte die verspreidt in de samenleving weergeven. Omdat we in steeds meer steden eigenlijk actief werden, merkten we dat er grofweg 4 doelen te onderscheiden waren. Het eerste was persoonlijke hulp, dus het doen van boodschappen of medicatie ophalen voor je buurman. Het tweede was hulp aan bedrijven, zoals het verkopen van vouchers. Het derde was hulp in een strikte lockdown, waarbij je grote kwantiteiten voedsel bij mensen moest krijgen die helemaal geen voedsel hadden. En het laatste was het geven van informatie. Dus bijvoorbeeld in Kenia het opzetten van handenwasstations of het ophangen van posters over hygiëne en het coronavirus. De reacties waren ontzettend positief. Mensen waren echt waanzinnig blij dat hun hulp werd geboden. We kregen brieven, berichten van mensen die echt niet wisten hoe ze aan hun eten of water moesten komen. Dus de reacties waren ontzettend positief. In de toekomst ben ik wel geïnteresseerd om verder en meer software te ontwikkelen. En wat ik persoonlijk heel leuk vind is om software te maken die heel nuttig is voor de samenleving. Die op grote schaal kan worden gebruikt om problemen in de samenleving te tackelen. Onze ambitie op de lange termijn is eigenlijk een specifieke school. Dus wij zijn nu aan het nadenken over hoe zou voor ons de ideale school eruit zien. En voor ons zou de ideale school niet enkel bestaan uit een onderwijsteam met docenten, maar ook met een aantal studenten. Gefeliciteerd Universiteit Utrecht. Chapeau! Gefeliciteerd met de 385ste Dies Natalis. Ja. Ja, top. Gisteravond lichtte collegevoorzitter Anton Pijpers toe waarom Bregman nou de alumnus van het jaar is. En aansluitend beantwoordde Rutger allerlei vragen van studenten tijdens een speciale collegetour. Het was een geweldige avond die perfect aansluit bij het thema van het lustrum, namelijk morgen maken we samen. En we gaan ook samen even kijken naar een fragment. Vanuit mijn huis wil ik jou, Rutger, graag van harte feliciteren. Een alumnus van het jaar is iemand die op zijn of haar gebied vooruitgang brengt en buiten de gebaande paden durft te treden. Een maatschappelijk geëngageerd persoon en een inspiratiebron voor huidige studenten. Ik heb begrepen dat de jury er dit jaar snel uit was. En dat snap ik heel goed. Ik wens jou en alle kijkers een hele mooie avond. Nou ja, ideeën kunnen een soort van self-fulfilling prophecy zijn. En de taak van de wetenschapper is natuurlijk vaak om even een stap terug te doen en te kijken naar het hele plaatje. Wat zijn de structuren van oorzaak en gevolg? Maar die ideeën zelf kunnen die werkelijkheid ook veranderen. Ja. En daar zit iets hoopvols in. Ik ben Samaya, ik ben bachelorstudent biomedische wetenschappen. En mijn vraag aan Rutger is: hoeveel bent u persoonlijk bereid op te geven voor uw idealen? Dat is een mooie vraag. Je bent al vegetariër geworden? Nou ja, we hadden het net al een beetje over van dat schrijven je soms ook kan veranderen. Doordat je ontdekt ideeën of je verkent ideeën en dan ga je realiseren, oké, dit zijn eigenlijk de implicaties. Dus als ik dit nu op papier zet en als ik het publiceer, dan moet ik er eigenlijk ook naar handelen. Ik heb het altijd heel bewonderenswaardig gevonden aan iemand als Greta Thunberg. Het is natuurlijk een van de meest effectieve activisten van onze tijd, die enorm veel impact heeft. Maar zij begon niet met haar protest voor het Zweedse parlement. Nee, ze werd eerst veganist. En toen overtuigde ze haar ouders om zonnepanelen aan te schaffen en een elektrische auto. Toen overtuigde ze haar moeder om als operazanger, beroemd operazanger, te stoppen met vliegen de hele tijd. En toen ging ze protesteren. Dus ze veranderde eerst zichzelf en daarna de wereld. Dus ik vind dat wel, weet je moet daar niet voor duiken. Weet je wel, we kijken soms omhoog en denken dat, weet je wel, die mensen daarboven alles onder controle hebben en precies weten waar ze mee bezig zijn. Nou, geloof mij, de meeste mensen op deze aardkloot rommelen maar wat aan. En we proberen er het beste van te maken. Ja. En dat inzicht kan ook bevrijdend werken. Smaakt dit naar meer?
Nou, dan heb ik goed nieuws voor je, want je kunt de hele college tour terugkijken op www.morgenmakenwesamen.nl. En dat geldt ook voor deze DS, want ja, we zijn nu toch echt aangekomen bij het einde van deze prachtige ceremonie en deze unieke rondvaart. Ik wil je heel hartelijk bedanken voor je aandacht, ook namens het UMC Utrecht en de Universiteit Utrecht. En dan wens ik je veel plezier tijdens de Lustrum activiteiten en dan heel graag tot volgend jaar.